2, pom, pom, ja. Ja. Nee, dan gaat eerst weer naar boven nou. Dus het is boven en dan zei je 1. Hier zit de sopraansax, dat ik melodie. Meestal, mij. Dan zit je de alle saxen. Vorige keer ga ik zijn, is dit de ademhaling. En hier komt de eerste tel. Ja, die heb je wel. Pam, padam, padam, pam, padam, padam, pam, padam, padam. Ja, ik zong nou dan verkeerde vers. Ik zong met de taxi, maar nog één keer, Wout. Wat ben je meer ontwaan? Nou, we hebben hier een heel bijzonder project bij mij doen. We hebben een maestro-project met het korps uit Jestem, Hardmoed. En die beziek ik nou op het moment dirigeren te leren, zodat ze snel in het concert om te beurten het korps leiden kennen. Dus waar ben je bij een soort van dirigententraining? Ja, ze zullen het wel steeds kennen, ja. Ja, zeer bijzonder, want ik ga hier een dominee momenteel die net muziek lezen kan en net dirigeren kan en het partituur lezen kan. En kijk, wie we mijn Wout Zielstra gewoon, die kennen we man ik wel van oren meer wat zwittere onderdelen. Ja, Dit bepaalt ik hoe snel het is. ja, kijk, wie mijn Zielstra gewoon, die is een stukje door van bureau. Ja, dat is goed. En dan gaan we drinken. Dat is onze mascotte van de wedstrijd. Pam, padam, padam, pam, padam, padam, pam, padam, padam, pam, padam, pam, pam, padam. Nee! Oh god, ja! Jongens, even de puntjes op i zetten. Van mij het meeste. En, Ik moet er hier nog zetten. Maar... Oh, hier zetten. En daar reken ik op wat dat voortreffelijk is. Ja, dat reken ik helemaal. Ik de meeste. Ik heb hem ook een goed gevoel hoor. Maar had ik dit zo even zeg, dit is een pittige opdracht. Dat zal ik je vertellen. Het valt mij goed aan. Ik heb nou voor het eerst de oren kandidaten zien en ik denk, nou, dat komt wel goed. En nou is het uiteindelijk, nevens mij al een wedstrijd. Want sneu, dan kom je hem voor een jury te staan. Ja. Waar gaat het uiteindelijk winnen? Ja, dat ben ik. Ik wil zeggen, ik heb van Wout Zielstra gewonnen. Dat ken je net zo voor. Ik wil eigenlijk nooit verliezen. Ja, maar nu... Dat zit Rieke helemaal net zit dominee. Dus ik ga er helemaal voor. De eerste hessen weer van het jaar. Dus dan maak je het weer even wat uitvinden? En nou, even voor de maat, weer voor de lengte, dat ze goed zijn, want ze moeten straks wel in doosjes passen natuurlijk. Anders kennen ze er niks mee. Was me helpen, Freek? Vroeger dan werd het al geleidelijk om besteld. En het is nu eigenlijk de laatste dag, de dag voor en het laatste dan. En dan rent iedereen nog om bestelling. En dan, Is dit leuk? ja, ja. Doe kerst in hier een hulp tellen. En dat was ik net waar. Dan, We zitten in een roes. ja, Sinterklaasroes. ja. Sinterklaasroes. Ja.
even speculaas. Geschaarde stapel, Jan. Nou, dat net. Nee, die doet het nooit. Ik hoor dit nooit, jongen. Je hebt wel die, toch? Ja, maar dan hier al wat oors. Dan hier we nog een huurlood machientje. Hè. Dit is al wat nederwaarts. En dan heb je die jonge garde van heden. Nee, maar zo, ik ben al dit nachts aan het werk, dus hoe dat dan... Eddie begint 's nachts om 12 uur, half 1. En dan 's ochtends om 1 uur of 9, 10. Ja, dan heeft hij zijn werkdag er al op zitten natuurlijk. En dan is het klaar. En Hij doet de bal altijd. Hij doet het brood s'nachts. Brood en broodjes, dat moet allemaal gebakken worden. Dus het is nou eigenlijk haast bed iets voor Eddie. Ja, al lang. Hoe lang ben je nou al bakker? Van om in 4 jaar. Je hebt van hoe het maken. Ja. Want je paken weer bakken, Ja. je hart weer bakken, Mijn omke weer bakken, mijn ooromke weer bakken, dat zijn alle bakkers. je koen gewoon het oor. Nee, snijden mensen, dan gaan we nou om Peven bakkerijen. We gaan om Leeuw bakkerijen. We altijd bakken. Ja. Wat weet je nog van dat je vroeger maakte? Een mooi hart? Of mijn paken? Alleen met die taaiplanken dat we die speculaaspoppen snijden. En hoeveel maakte je hem dan vroeger? Ik had, ja, misschien 40 of 100, of, dat weet ik niet. En nou, Toen weet ik liet, hè. Dus, ja. En hoeveel haalde je er nou uit de machine? 1000. Ja, zo onvoorstelbaar. Maar ik mocht het net worden. Oh? Van de zijde niet net. Nee. Wat dan? Nou, het is wel een prettig leven. En de hint ook liegen gewoon. Je haalt nooit vrij. En hey, ik zit in de rit. Nou, en dat ritme gaat maar trouw. En dat houdt alleen maar op vakantie aan, hoor, dan werkstaat ik gewoon trouw. Maar hij er spijt van? Nee. Hij ooit dacht van, ik wil wat oors doen? Nee. Een melkveehouder vind ik wel mooi. Dat, ja. Maar dat mag je mij er net op zeggen, maar dat vind ik dat ik ook wel doen. Vind ik mooi, boer. Maar je hebt er al een hele dag op zitten? Ja, een nacht. Een hele nacht? Ja. Wel rusten? Ja, hetzelfde.